Ready? Ik denk toch dat ik best een hoog cijfer ga geven deze keer. Ik denk dat wel een 9 op 10. Ik ben redelijk kritisch meestal, maar ik kan wel een score van 9 op 10 geven. Ik denk dat de omstandigheden dit seizoen eigenlijk fantastisch waren. Zoals je ziet zit de zon hier mooi in mijn gezicht. Dus we hebben ook prachtige velden achter mij. Maar het is vooral belangrijk de kwaliteit van training. En ik vind dat die dit seizoen heel hoog was. En daarom geef ik graag een score van 9 op 10. Scores geven geef ik niet graag, maar ik denk gewoon in het algemeen dat er heel goed te werk is. Het niveau lag heel hoog op training deze week en ik hoop om ook dat niveau de komende weken door te trekken. Als we dat zouden kunnen doen, dan zou het er heel positief uitzien, denk ik. Ja, sowieso een hoog cijfer. Ik denk dat de kwaliteit van de trainingen goed was, dat de sfeer goed zat binnen de ploeg. Dus ja, het kan altijd beter waarschijnlijk, maar toch een 8, ja, misschien zelf een 9. Ja. Ik zou wel zelf een 10 durven geven. 19, omdat het wordt heel zwaar getraind. Je zit er ook in Marbella met schoon weer, met een leuke ploeg. Goede omgeving, goede omstandigheden. Dus ik heb mij enorm geamuseerd en heb enorm hard kunnen trainen. Dus daar ben ik heel tevreden mee. Dat is samen opstaan, dat is samen gaan slapen. Je moet weten, op 8 dagen met vertrek en terug, vlucht, hebben wij toch 10 trainingen gehad. We hebben een teambuilding gehad, we hebben een match gespeeld, we hebben 3 meetings gehad, we hebben het sponsorbezoek gehad, we hebben verzorging gehad, we hebben ja, alles. Dus je gaat samen ontbijten, je gaat samen slapen, je wordt samen moe. En je herstelt ook samen van die vermoeidheid. Dus ik vind het wel, vooral omdat we geen zomerstage hebben, vind ik het toch wel ja, in de winter bijzonder boeiend. Natuurlijk is dat leuk om ja, de jongens van de eerste ploeg hier te trainen en zo, maar dat doe ik nu al heel het seizoen. Dus dat ben ik wel al gewoon en ik geef gewoon alles en ik zie al wat eruit komt. Ik was nog een beetje aan het herstellen van mijn blessure die ik opgelopen had tegen Cercle Brugge. Klein scheurtje in mijn hamstring. Dus ja, dat was deze week nog een beetje voorzichtig zijn en voorzichtig opbouwen terug. Maar nu tegen het einde van de week, de laatste 2-3 dagen, train ik terug voluit mee. Dus dat is ook weer het positieve eraan dan. Mijn eerste minuten heb ik gemaakt in 2019, de eerste match. En dan sindsdien ja, zit ik nu aan meer dan 35 matchen, denk ik. Dus op zich is het echt een zeer mooi jaar geweest voor mij. En nu moet ik gewoon in 2020 proberen dat door te trekken en te bevestigen, inderdaad. Ja. Mijn basisplaats tegen Anderlecht eigenlijk, dat was toch wel mijn speciaal moment. De eerste keer dat ik in de Jupiler Pro League start, heb ik enorm van genoten. Weer een enorme ervaring. En dat smaakt nog altijd naar meer. Daarom dat ik nu ook blijf hard trainen en hopelijk komt er nog meer. Zoals dat gezegd, mijn doel was voor 2019 om zoveel mogelijk minuten te maken. Ik dacht dan vooral aan play-off 2, waarin dat ik mijn kans wel wat krijgen, maar dan uiteindelijk was dat er veel sneller dan verwacht. Ja, sindsdien is het eigenlijk alleen maar beter gegaan. Ik maak veel minuten, dus die dag van de match tegen Antwerpen heeft een beetje mijn 2019 veranderd in positieve zin. En daar ben ik nog altijd zeer, zeer dankbaar voor en zeer blij mee. Ik denk dat iedereen wel leert van elkaar. Ik kijk altijd enorm veel rond naar anderen, wat zij doen. Ik neem kritiek op van andere spelers, van de ouderen dan vooral. En ik probeer het dan de volgende keer beter te doen. En daar heb ik ook geluk bij, dat ik met oudere spelers kan trainen die al enorm veel ervaring hebben en die dan mij iets kunnen bijleren. Als je ja, een van de nieuwe jongens bent, dan moet je toch nog altijd een beetje integreren in de ploeg. Je moet gewoon worden hoe dat de andere spelers spelen. Hoe dat je zelf best in die ploeg kunt passen. En nu heb ik echt wel ja, mijn draai gevonden. Ik voel mij thuis binnen de ploeg, ik voel mij goed binnen de ploeg. Dus op zich is dat wel anders dan vorig jaar. En ja, nu dat ik een van de basisspelers ben in de meeste matchen, dat is echt wel ja, fantastisch. En daar leert je dan ook weer uit. Dat is ervaring die je meeneemt. En dan merk je ook wel match per match dat beter en beter begint te gaan. Ja. Ah, je mag niet vergeten, we hebben een doel. Hè. Ik bedoel, we spelen straks voor play-offs 1.
En we spelen straks voor de finale in de Beker van België. Dus we hebben een doel. Deze groep heeft scherp getraind. Daarom ook heb ik deze groep niet vergeleken bijvoorbeeld met de groep van verleden jaar of twee jaar terug. Toen dat onze ambities het behoud waren. Ik moet zeggen, de afgelopen jaren zijn we best rustig onderbleven onder omstandigheden. Maar natuurlijk sta je nu met een prettig gevoel. Je hebt heel wat meer punten in de ranking. Dat geeft iedereen een goed gevoel. Ook bij supporters, ook bij de sponsoren die hier langs geweest zijn deze week. Merk je dat de sfeer toch een beetje anders is. Het is altijd leuk om in een goede omstandigheden, een goede sfeer te werken. Misschien ligt daar de kwaliteit ook dit seizoen wat hoger dan. Ik heb die groep vergeleken met jaren geleden toen dat we speelden voor de titel. En dat we speelden voor play-offs 1 en bekerfinale. Dus, Daarom is dit ook een goede stage geweest, omdat je niet in een verhaal zit van, ik zeg zomaar iets, behoud en integratie van nieuwe spelers, etc. We hebben op deze stage geen enkele energie verloren in eventueel een vertrek van iemand of een aankomst van nieuwe spelers. Dit is een groep die er toegekomen is. 26 spelers, 22 spelers en 4 keepers. En alle focus zat op deze groep. We moeten klaar zijn. Hé. Dat is direct een moeilijke wedstrijd tegen Henk, een heel belangrijke wedstrijd. En dan heb je dan de bekerwedstrijd en nog uit op Antwerpen. Dus dat zijn 3 toppers in 1 week tijd. Moet je naar uitkijken als speler en als team. En moet je maken dat je er klaar voor bent. Ik denk dat iedereen weet dat we een stevig programma hebben de eerste 2 weken. En eigenlijk de 9 resterende wedstrijden zijn best pittig. Zeker als je wil meestrijden voor de play-off 1. Ook nog de beker die erbij komt. Maar ik denk in de beginfase, de eerste 2 weken, dat zal heel veel duidelijk maken voor de toekomst, denk ik. We hebben belangrijke matchen, dat zeker. Ik denk de eerste thuis tegen Henk, dan naar Antwerpen. Dat zijn allemaal belangrijke matchen. Dan Club Brugge die daartussen zit voor de beker. Dus we hebben, in het algemeen wordt het nog een moeilijk programma, maar ik denk dat dat voor de andere ploegen ook zo is. En ik denk dat we, als we play-off 1 willen spelen, dan moeten we zo'n matchen ook kunnen winnen. Dus we staan voor een belangrijke periode, maar ik heb er het volste vertrouwen in dat we daar wel de punten gaan pakken die nodig zijn. En dat we toch een mooi 2020 mooi gaan beginnen, dat denk ik wel. Ja. We zullen heel hard moeten op het gaspedaal duwen in januari en begin februari. Om competitief te blijven voor deze 2 niveaus. Dat we hebben weer een goede basis gelegd voor de laatste wedstrijden. En daarom zijn we met een heel tevreden gevoel. En dat we klaar zijn voor 2 weekenden om goed te starten tegen Racing Henk.